steeds rumoerder en wij zaten steeds gingen we op de stoelen of op de tafeltjes staan, omdat we naar buiten wouden kijken, want dat was daar de Schottegat weg. Er was veel commotie, want we zagen de stoet, de menigte langslopen met borden, met hele kwaaie mensen. Ik was heel nerveus, want ik zag ook politieagenten toen we op de tafels gingen staan. En ik dacht, mijn vader, hoe zit het met mijn vader? Hoort hij daarbij? Dan treed je mij aan, ik heb de kwaad in mijn kaas. Ik heb de up and down, draak het erbij. Kwaad in mijn kaas. Die ene keer de mask komen. En nota job, het is beroep, om meeste po, nanse pa bohasie pa sobra, het carbon ta tu kos kubo po pensa, bota passa den beroep die politie akit. Kiko kubo po pensa. Het politiepersoneel heeft haar zware taken op voorbeeldige wijze vervuld. Gezegd mag worden dat het alles heeft gegeven wat het te geven had. Gedurende de periode van de uitzonderingstoestand als voorbedoeld van 31 mei 6 uur tot 2 juni 6 uur, was alle op Curaçao beschikbare politiepersoneel nagenoeg doorlopend op dienst en kon slechts incidenteel voor enige uren worden afgelost om te gaan rusten. Para a polícia, é tempo aí, basta sessão que tem que passar, não? Maar probeer ze weer op je dingen passen, maar je seizoen is, vooropleiding, dus dan bisa, meeste dingen vooropleiding, tempo zit LTS, MULO, etc. En toen moet je passen den differente comissão que tá checkbo. En toen tempo na je, quem que tá no poder de cor, para poder de cor, dan tenho espionado, basta tempo para não é como em chess, padrinha. En toen was dat ik. Você roupa não quer beira, pero não estava tão fácil para o passador de Wowengue, né? Você mesmo aí está se roupa research promete, unando nabo green light. Tá tem esta me que quando cobiçava com amo mas só mais 3-4 bem nada. Promete aí tá com o meander outra cana, que meander não. Tá bom, o respeito por sombra, polícia bio né, tá dat je op respect penang. Kemen, no se tanya di mes, botan je over voor je politie bio nang. Dat op respect de pueblo de tempo politie. Se macaba ruimos school, na en 6-7. Pero macaba ruimos school, anto mabetra po companhia privada. E companhia E, durante uma trane nang, maya carta para me vai militaire dienst. Mijn vader was politieagent. Hij was gestationeerd bij Caracasbaai, bij Yaoundé. Dus hij was een politieagent die het verkeer regelde, maar ook, toen de tijd was het in de barrio. Ze hadden veel invloed op de barrio. Ja, met de kinderen daar, als er problemen waren, dan was je een soort sociale, maatschappelijk werker ook. Ja. En per 1 april maak ik mijn bevordering tot inspecteur. En toen ben ik chef die politie naar Punda en Otterbaan. Luitenant aan Metropolitan Police. En toen rende por rij, maar 1 april, en toen maak ik luitenant aan Holandees met vuurproef 30 mei. Het feit dat het politiekorps ernstig is onderbezet, zo mede het feit dat de brandweertaak is gekoppeld aan de politietaak, vormde daarbij mede ernstige belemmerende factoren, doch desalniettemin moet worden gesteld dat het tegenhouden van een dergelijke massale menigte voor de politie zonder militaire bijstand een onmogelijkheid is. No brandweer zo, nos mis con ambulance namen. Kemen candela tanos tata e candela. Anto candela, la noisa, a mim também bodem campamento na Rio Canário. Kemen ora esse reine bai, botai tur polícia corre para bai el caminho brandweer tano. One ento ting chauffeur ting bomanes leiding per obi di nang obi di nos ta chauffeur os que tá no ta que machimo não vai de candela. Nesse momento que tinha candela de rayon, ta primi kanapi, então a polícia tá que tá biba ding e wij que tá subi brandweer bij. Toen hadden we pagar para oram zeta com. Esse aí tava tá ama bem aí. Pita quer ter coisa que sempre estava assim.
Colonto tonje candela nan grande, non si era paga. Então, quando dura dia. Então, op outro lugar né, no candele mundi, bosa. Tibe non so jullie dan de shalame. Het aantal beschikbare manschappen is echter niet voldoende gebleken voor de noodzakelijke ononderbroken werkzaamheden, als patrouilleren en het verlenen van hulp. De regering van de Nederlandse Antillen heeft daarom verzocht om uitbreiding van het daar aanwezige marinepersoneel. De ministerraad van het Koninkrijk heeft hedenmiddag naar aanleiding daarvan besloten vandaag nog een 300-tal mariniers speciaal opgeleid voor het verlenen van steun aan de politie naar een vliegtuig naar Curaçao te zenden, zo wordt door de Rijksvoorlichtingsdienst meegegeven. Er waren op dat moment 600 mariniers op de hele Antillen, van ongeveer 400 op Curaçao. En die moesten wij dus vervangen, want die waren al meer dan 36 uur achter elkaar op post. En als je dat vervangt, moet je dat in dezelfde vorm doen als die er zit. Want als je dat niet doet, ja, dan ontstaat er een chaos bij je eigen organisatie. Dat moet je natuurlijk niet hebben. Dus daar hebben we het onder andere over gehad in het vliegtuig op weg naar Curaçao. Ik wist eigenlijk niet meer over Curaçao dan de gemiddelde Nederlander. Ik was er nog nooit geweest. Mijn eerste bezoek was in 1969. En ik moet heel eerlijk zeggen, het was spannend toen ik aankwam. En ik ben me doodgeschrokken toen ik Punta en Otra Banda zag, want het leek wel of er een bombardement had plaatsgevonden. Was er immer in deze nieuwe landering? Na awarding, in kan je een ploeg apart. Bom, né? Nós que trabalhamos nós temos na mesa. Então, não está outra exemplo, não abai, por exemplo, Juliana Dorp. Bom, né? Não patrulha de Kaya. Não também está com o parte de outra banda. Die waren volledig verrast, onderbezet. Ik geloof ook niet dat de uitrusting en bewapening nou het meest optimale was wat ze daar hadden. Não se tem falta de maneira boa se worden met arma. Não se tem falta de vivienda. Zo je politie não tem bom caso para viver. Par por viver tem polícia wonen. Dat tour. Wat kom je Carabijn, ja, zeg maar niet, Winchester en dat. Carabijn is dat, op fastioso. De kost eigenlijk op het tierdoosters bij, een handvat, die palo, de rest los, pulo bij de ladia. Oké, kost dan bio. Arma no se tem, arma bio. No se tem smesen wezen, de Carabijn dan, de staat 1800 meter effectief, pero tot dat bio. Então nós temos pistola FN, Fabriek Nacional de Alemanha, que carga 8 balas, 8 balas reserva. Que me corta bio nós temos, pero nós está vivo com isso. Então é mais importante, não? Para ter armamento, não para tirar e mata para louco, pero para imponer força e para respeito. O que passa? Não manda pinti mucha. Joven com a outra forma é um núcleo de comandante de polícia, como subinspector bom polícia. Nós mandamos zero de Petermai, passando outra banda, outro táxi falso, confrontando o zero de Petermai, 5.000 homens, alguém me sabe quanto bala cada polícia tem? 8 balas. 8 patrões 9mm. De polícia ainda tem 8 de 20 de 160 balas, Robin. Just imaginável. Agora me digo, é coisa que está planeado, ou não está planeado. Ta quem é só o pena na que tem 8 balas só. Pare não custa mal para nada. Okay, pare dia por mês, asal hora do sim, tur polícia está carga 8 balas de não hold, de não pistol FM, não é de pessoa, e hold do outro, tem 8 balas na, e dat ganha é andrenger weer. Nanga aan David dat in story, bullshit. Okay, ik heb het premeditado. Eigenlijk é lo que estava da nossa tarefa, para stop e coisa de a passo de forma aí. Pero doordat le kweturen de carbon le kweturen riba maneira no ta ora bata bayame police tan tabini etc. Ora que nada bom ser para ik optocht vinden nieuwe haven als het ware no. Niet precies geen details, maar ze waren te laat. Dat zei mijn vader. Ze waren veel te laat. Dat was wat ik wist. En ja, beslissingen zijn te laat genomen. Een fout aan waren ze. Mino sabe sobre die marine inlichtingendienst, maar ook dat die marine inlichtingendienst het tempo tampoco.
Beting Vienna, het tempo de Veiligheidsdienst Nederlandse Antillen, waar AWA met elkaar koos. Dat ding is hij. Dat ding Ruba. Ruba, daar meteen zo toekje mee. Toer veiligheidsdiensten aan dat punter voor mij nieuw no. Dus het probleem is dat zien dat ik kon schalen. Hoe kan we dat uitroepen? Baskar. Die naam brood aan. Ja, wat ik zeg, die Antilliaanse Veiligheidsdienst heeft 4 dagen van tevoren onze dominee gewaarschuwd. Dat er iets ergs staat te gebeuren op Curaçao en dat het daarvoor, dat ik van het eiland af moet. Omdat ik anders zouden zij een probleem komen, maar ik ook natuurlijk. Want ze zouden mij dan ook 7 dagen vast moeten zetten, zonder vorm van proces. Ja, met Curaçao'ers kun je dat doen, maar met een Nederlander niet. Dan gaat met een Nederlandse regering even zeggen van, wat is dat? Wat heeft die vrouw gedaan? Normaal, no sta je Jariba, no sta je kunt je meer zorg voor die baas te in waarde. Het tempo is nada. Dus somewhere un cammino falha, un dienst que falha. So, se não tá certo dienst não tá assim é trabalho. Então un dienst que falha segundo. Passou não sonha nada. Ze hadden gezegd, jij weet niet wat hier voor erg staat te gebeuren. Ik zat ze gewoon een beetje uit te lachen. Ik denk, hoe weten ze dat nou? Wat staat hier nou te gebeuren? Nou ja, zoveelste staking of zo. Maar ja, er zijn genoeg stakingen. Nós simbolizamos o Partido Democrático. Pero me tenho convicção assim, que o Partido Democrático a faia certo caminho e muito especial, mas culpa não também de não atuar de maneira mais de conflito de Vascar. O problema mais grande é de não atuar devidamente dia 29 de maio, não por atuar. Estava fácil para o governo interministerial chega caminho e a medida não e ponta não taquico nos tem quase. Para que para pôr pressão a baixar? Para que motivo não pode pôr pressão a baixar? Então ainda não tem a impressão que o governo demorado não quer assim nada de conseguir. E sendo assim não usa diplomaticamente, o que me será assim não tem problema. E o inspector die me pensa que mim e die kom tem uma reunião na casa sindical. Me digo nesse, mas eu dou tem uma reunião, pero não tem nada bijzonders. E die não, tem nada bijzonders, tem problema na isla, na Shell, o riba de sei nada by papia. Me digo né, ok, me está ponendo de bom segundo que a militar lá gawak, quanto vende tem riba dienst, digo me terá 5 vende, assim. Digo né, ok, ama bunga mi bowling, to ora mi tunga mi bowling. E meneer kuta bartender, dat in de radio, ele ping die tinha problema de punda. E ainda na de casa sindical a começar a rebeldia. A noite bosta de dienst prometo tiesor. Então tem carreira de estar no meu sale casco bus, a bana Waikat, então outra cruza. Anders dan ja, meneer Roxy, dat in Câmara Sindical, de vakbond, dan dan maar passa, en toen mira mais chapotinho mesmo tem. Quatro em 2, 3 polícia comigo, a mira dan pistool de man, de hepa, tinha constant passando que não. Tu weet dat nou rumoerig, weet je nou, maar kan het door bij outra banda, bij bus, bij kazerne. 29 mei laat op de avond. Deze foto is genomen bij het vakbondsgebouw tegenover het voormalige departement van Financiën op de Pieter Maaiweg. De ledenvergadering was afgelopen en de mensen waren zeer boos. En ze liepen allemaal richting de Cinelandia bioscoop, waar we een steeds groter wordende groep mensen zagen die onder andere vuilnisbakken op straat smeten, een handjevol politieagenten met uitgetrokken pistool, etc. etc. We kunnen ons nog steeds herinneren dat toen gezaghebber Elias Morcos huiswaarts reed, zijn auto aan alle kanten geschopt werd en dat hij wonderbaarlijk zonder kleerscheuren verder kon rijden.
Veel ora een reunião com comissão parte à noite. Ja, itra doon dat daw bisa kayente kawa una lande so to de police we sa gebru moet bet ko de morgen se passa na ko auto alle banda porque com diestra dos metrador venho homem com auto alle banda que lavo fez auto sa gebru corrimento police ando tata di Albert Wills aqui taba na puna etiku era bira com boy homem como nem poder naki tata di Albert Wills da polícia não digo nem muita coisa até que me conhece assim bam me tira del área não stura plama agora me vai a mira verdade e não tá rebeldial spema mira auto que já quebra passa mas mira na manda pieda me diz isso seco que tem que estranho nós tá assim nós tá assim forte não está a respeitar nada de lei, nós drenda para vai hoofdkant vai por 5 ou vai 5 para nós sacar tudo e tradona com trabalho guarda bisa trabalho para não doendo tra nós de nós bam por 5 vai uak e persona não que subir noite para bisa não não tra polo pronto police que tá para me aqui com ainda não para cuidar chega maneira papi bruto com ele espanta saca pistola meu Deus ori e coisa abira real e boa de mês e a noite ma que daí durante 4 horas de madrugada acaba para mim bem o Westburn bem lá também rumando também de vedra mas ainda bichego a we não está huelga